Ze was zwemster en zat in de politiek en nu is alweer een paar jaar de voorzitter van NOC-NSF. Een hele enthousiaste, want ze is vaak uitbundiger dan de medaillewinnaar zelf. Juich even mee, hier is ze dan, Erika Terpstra! Gaat u zitten. Wat bent u een positief mens? Je heet ik, hè? Je. Alsjeblieft, ja. Dag Erika. Hoi. Hoe gaat het met je? Heb je mij erin geluisterd? En met boter en suiker. Ik heb er absoluut geen moment aan getwijfeld. Ze zeggen wel eens, dikke mensen, die zijn altijd vrolijk. Hè? Hoe bedoel je? Nou ja. Hoe bedoel je? Kijk, nee maar. Nee, maar echt toch, ik zeg altijd, dikke mensen hebben ook altijd de blijdschap. Maar bij jou is er bijna een half mens weer af. Ja. Ja, nee, wat ja. Ja. Volgens mij iets van 40 kilo? 50 kilo. 50 kilo. Maar zeggen ze wel eens van nou, dan word je waarschijnlijk ook wat minder vrolijk van. Nee, maar dat is natuurlijk onzin. Dat is echt onzin. Als je bent gebakken zoals je gebakken bent. Als jij de helft slanker zou zijn, dan zou je net zo gezellig zijn. Echt waar? Ja, absoluut. Ja. Natuurlijk. Van binnen verander je natuurlijk niet. Ik ben wel een aantal maanden wat slanker geweest, maar ik moet eerlijk zeggen. Nou, ik heb nog een paar goede tips voor je. Maar die heb ik ook gekregen, weet je nog? Direct toen alles gebeurd was, kreeg ik gelijk een paar van die wortels. Ja, en radijsjes, hè? En radijsjes. Radijsjes, hè. Nou, ik ben zelf ook iemand die altijd strijdt tegen de kilo's. En heel veel kinderen in Nederland die doen dat ook. En ik denk dat jij toch wel een enorm mooi voorbeeld bent. Ja. Nou ja, dat is ook waar we mee bezig zijn, ook vanuit de sport. Het idee dat er zoveel 60.000 te dikke kinderen in Nederland dreigen te zijn, die allemaal aanleg hebben voor jeugddiabetes, voor hart- en vaatziekten. En die moeten gewoon meer bewegen, die moeten meer sporten. En ik ben nou het levende bewijs hoe leuk het is als je dat ook doet. En dat kan je denk ik ook kinderen gewoon vertellen. Het is natuurlijk leuk om achter een computer te zitten, maar het is nog beter als je dat een beetje verdeelt en als je ook een beetje aan het sporten bent. Nou, ik denk, althans, ik vind jou gewoon wel het voorbeeld voor afvallend Nederland. Ik denk ook een voorbeeld voor heel veel kinderen. En daarom hebben we jou uitgenodigd naar een studio in Hilversum, waar jij zeg maar gevraagd werd om een kinderboek in te lezen. Voor het goede doel? Voor het goede doel. Om kinderen aan te zetten om te gaan sporten? Om kinderen aan te zetten om te gaan sporten. En wat daar allemaal gebeurt is daar, oh ja, dat spreekt gewoon voor zichzelf. Kijk u zelf maar. Erika, haal de handjes voor je ogen weg. Dames en heren, geef vast maar een applausje, want hier komen ze hoor. Erika Terpstra. Verhaaltje lezen. Ja, verhaaltje gaan we doen, hè, Fransje? Ja. Nou, weet je welk verhaaltje we vandaag gaan lezen? Nee. Hoe Bolle Bart de Beer bijna een bolletje werd. Spannend. Ja? I-a, i-a, zei Evert de Ezel, die altijd netjes met twee woorden sprak. Tante Erika doet het toch veel beter. En daar arriveert Tante Erika bij de studio om een luisterboekje in te lezen voor kinderen die moeten afvallen. Want wat dat betreft is ze heel deskundig. Ze wordt ontvangen door de enthousiaste regisseur Mark. Goeiedag. Nou, fantastisch dat u er bent. Hallo, Mark Kroon. Hoi Mark. Dag. Nou kijk, dit is het. Het is fijn, hè? Of iedereen dingen ingesproken? Nee, nog nooit. Nee? Nee, nog nooit. Dat is leuk. Heel leuk. Ja, het punt is een beetje het volgende. Ja. We willen eigenlijk het oude hoorspel terughalen. Oh, wat even. En kinderen echt het laten beleven. Dus kleine kinderen laten beleven. Dus we willen aan jou vragen of je ook de dingen, het staat ook in het script, of je de dingen zou willen doen. Ja, tuurlijk. Ja? Ja, tuurlijk. En daarvoor zijn er een aantal dingen. Loop even mee, deze kant op. Stap maar doorheen. Van deze manier van voorlezen val je nog af ook. Je moet namelijk alles zelf doen. Het gaat natuurlijk over het feit van dat... Let kinderen uit dat te dik zijn natuurlijk, dat heel slecht is. En dat je daarom moet afvallen. En dat je, tuurlijk. Tegen de obesitas is het natuurlijk. Spulletjes, dit is het verhaaltje. Bolle Bart de Beer, bijna een bolletje. Dit is je. Ja. Koptelefoon, daar zit Wout. Hey Wout. Hey Wout. We hebben hier, dit zijn de moderne kokosnoot hebben we hier. Probeer even.
Helemaal goed. En dan hebben we hier een pianootje. Dat is water voor jezelf. Oké. Okay. Een donderplaat. Dit is nou het leukste wat ik ooit wilde doen. Ah, kijk aan. Helaas, maar moet dit in een redelijk tempo? Graag wel. Dat je het een beetje in een tempo doet. Ja, natuurlijk. En dat je gewoon niet laat ook echt... Ja, natuurlijk. Dat is hard werken, man. Til het naar een volgend level. Til het naar Eddie Murphy. Ik vind het even. Ja? Ik vind het leuk. Genoeg gerepeteerd. Nou om het echie. Hoe Bolle Bart de Beer bijna een bolletje werd. In een bos vol groene bomen, waar vogels altijd floten. Woonde Bolle Bart de Beer. Bart was de leukste brombeer van het hele bos. En hij was altijd vrolijk. Als hij lachte, dan klonk het... En dan vlogen de vogels altijd even op van hun tak. En de konijnen, en de herten, de vossen, de egeltjes, ja, zelfs de paarden. Ja, alle bosdieren renden een stukje weg. De dieren schrokken altijd een beetje van Bart's stemgeluid. Boom, plom, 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 plom. Wat is het vandaag een lekker weertje? Wat zingen de vogels hier prachtig. Oké, wacht even. Eventjes 5 secondjes. Dat je even inleeft in de situatie. Toen werd de lucht boven het bos opeens heel erg donker. En het begon te waaien. Het leek alsof het ging regelen. Het was jouwe dikke, dikke regendruppels viel op de bomen en een bliksemschits vloog eruit. Rennen! Volle Bart, rennen! Geen hoefje nu. Vlug! Schuilen onder de grote eikenboom, anders wordt je drijfpad. Met een paar sprongen was ze er vandoor. Bolle Bart de Beer had natuurlijk geen zin om ook kletternat te worden. En hij probeerde ook zo snel mogelijk bij die grote rijtuig te komen. Waar is Hoefke nou gebleven? Hij heeft de Bolle de Beer, terwijl hij met zijn grote lijf alleen maar een heel klein beetje sneller liep. Fantastisch. Heel erg goed. Ik... Nou... Ben je nog toe? Ik ben... Helemaal... Arme Bart de Beer was zo aan het hijgen dat hij niet eens meer kon zeggen wat hij wilde vertellen. Wacht even. Ja, dat weet ik. Nee, maar wacht even. Nu komt een gedeelte ervan niet meer naar buiten toe. Wacht even. Oh? Je moet echt eventjes... Wat hanen ook doen, hè? Die maken dat allemaal lang. Dan komt er meer geluid. Het is het verschil tussen kukkelukkuu en kukkelukkuu. Dat je echt eventjes... Ik vond hem wel aardig. Ja, ik vond hem wel aardig. Maar je hebt veel meer in huis, volgens mij. Dus gooi je leef erachter. Kom erop, mevrouw Gripsa. Hupsa. Kukkelukkuu! Ah, goed. Nog een keertje. Nog een keer. Ja, dat knip je wel eventjes. De haan rekte zijn hals extra lang uit om nog harder te kunnen kraaien. Kukkelukkuu! Een nieuwe dag was begonnen. De dag waarop Bolle Bart de Beer voor het eerst naar de gymles van Guido de Gazelle zou gaan. Ja! Een ezel. Wat zie jij bij een ezel? Ik zie een zelden ezel. Zei Evert de ezel,
die altijd netjes met twee woorden sprak. Het zal mij benieuwen wat je ervan terecht brengt, bolle bot. Ja! Oké, ja. Die ezel, die is fantastisch. Oké, nou de koe. Nou de koe nog. Heel strak hier, heel strak. Kom maar. Doet hij dit altijd? Kom maar. Kan je het met een accent doen? Een accent? Ja, kan je het met een plat accent doen? Bart. Ja, precies. Bart. Oh ja, ja, dat is leuk. Ja, dat is leuk. Bart, ik wil je wel vertellen. Ik doe het nu 4 weken. En ik voel me nu pas echt een stoere koe. Oké, okay. Ja, nee, goed. Goed zo. Ja, weet ik veel. Ik probeer. Ja. Als je ze ergens bang wil maken, hier graag. Oh! Er komt opeens een keiharde brul tussen de bomen. Ik kan het niet hoor. Mijn hart klopt en bonst zo snel dat ik er bang van word. Oh! Bolle Bart, toch? Goed. Houd het vast. Okay, houd het vast. Okay. Dat hele Tweede Kamerachtige. Kom maar. Wel dan. Goed gedaan, Bart. Ook Guido de Gazelle was heel tevreden. Oké, heel goed. Nou, ga even lekker zitten. Prima. Voordat we het liedje doen. Nou, gaan we zingen. Ja, dan gaan we zingen. Zing je longen uit je lijf? De liefste. Nee. Het is iets hoger. De. Maar we pitchen het wel hoor. Ja. Probeer maar gewoon in eerste instantie door te zingen. De liefste brombeer van. Ja, kom op. De liefste brombeer van het bos is Bolle Bart de Beer. Hij heeft altijd een goed humeur en ook een gouden hart. Hij doet nu aan de gymles mee en eet niet altijd door. Hij is de liefste beer van het bos, zingt heel het dierenkoor. Prima. Fantastisch. Enig. Nou, helemaal goed. Enig. We gaan even een fotootje maken. Ja, tuurlijk. En nu wordt tante Erika vereeuwigd naar aanleiding van haar debuut als hoorspelactrice. Volgens ons het begin van een grote carrière. De liefste dame van de... Ja, zie je wel! Als het ze op Weet je dat ik vond het allemaal laatst? Hoe vond je het? Lieve schat, kijk eens. Je zit in bananensplit. Ja, ik mag dat niet zeggen, ik vind het geweldig. Zwaai maar eens even hier daar naar de camera, ik heb een zitje. En dit is hard leuk. Ik sta absoluut voor paal. Nee. Nou, ik kreeg echt het idee. Je voelde je als een kind in een grote snoepwinkel. Je vond alles mooi. Ik vond het zo leuk om te doen. En het is hard werken, maar het was zo enig. Maar... En die regisseur, die acteur dan, die zei iedere keer van... Doe maar gek, want ze zien je toch niet. Hartelijk dank. Kijk nou. Het was echt ontzettend leuk om te doen. Je hebt bijna alle dieren heb je nagedaan, hè? Ja. Maar welk dier vond je nou het moeilijkste? Nou, die ezel. Ik vond die haan dat ging. Tante Erika, zou je nog één keer de ezel kunnen doen? Kijk maar uit. Haak hem nou. Gooi hem er nog één keer uit. Zullen we het samen doen dan? 1. Nou goed, we doen het samen. 3. Echt nou, je kleinkinderen die zijn hier ook. Ja. Annabel en? Rosalie. Las oma altijd zo belevend voor thuis vroeger? Nou, dat valt wel mee. Gooi ze niet het hele lichaam in de strijd? Nee. Nou, ik vind het gewoon zonde dat het de grap is. Hè. Dat meen ik echt.
Want ik vind het echt zonde dat het een grap is. Want ik vind het zo fantastisch goed gedaan. Ik denk gewoon dat dit luisterboek gewoon voor heel veel kinderen in heel Nederland en ik denk ook wel in België gewoon heel goed zou zijn. Gewoon omdat het gedaan is door iemand die ook echt gelooft in wat ze vertelt. Wat vind je er zelf van? Dat moet uitgebracht worden. Dat moet gewoon. Ik zou, als je dit zou kunnen uitgeven, bijvoorbeeld voor het goede doel. Een diabetesvereniging, dat doe ik onmiddellijk. Daar ga ik onmiddellijk voor. Dat moet gerealiseerd worden. En als dat gerealiseerd is, gaan wij het op de Bananensplit-site zetten. En dan weet heel Nederland dat het boekje er is. Maar er moeten ook wel deze beelden erbij van de making-of. Gewoon van. Nou. Nou. Wat een verrassing. Ik heb voor jou het eerste exemplaar. Het eerste onofficiële, het officiële dat gaat komen. Oh, kijk, hier is die. Leuk. En, moet je kijken, ik heb een fantastische foto voor je erop gezet. Kijk. Hey, dat is een topper, hè? Geweldig. Alsjeblieft, dit is voor u. Ik vind het fantastisch. Even lekker. Dankjewel. Oh, wat leuk. Kijk dat toch. En natuurlijk, ja, we zijn er nog niet, want je hebt een dik... En dubbel verdiend, de Bananensplit trofee, hij is voor u. Hij krijgt een prachtig. Dankjewel. Geweldig. Straks in Bananensplit. Hoe reageert Erik Hulzebos op de sloop van zijn net voor heel veel geld...